Jag möter alldeles för ofta människor ganska sent i livet, ibland på dödsbädden, som när de tittar tillbaka upptäcker hur de hela tiden har levt någon annanstans än där de verkligen har varit. Och hur de på det viset har tappat bort det. Och det är nästan det svåraste som kan drabba en människa när man dör. Och man kan naturligtvis ångra det man har, en del av det man har gjort, men det finns ändå en förlåtelse för det. Men det man inte har gjort, det man har försummat, det är mycket svårare att förlåta sig. Vaak is het de gedachte aan onze dood die ons aan het denken zet over de manier waarop we leven. Heeft ons leven op aarde een diepere bedoeling? Wat is de zin van het leven? Kan de filosofie die vragen voor ons beantwoorden? I think philosophy is a discipline for thinking about the most fundamental questions that face us and finding a way of living. Answering the question, how shall I live, is one of the most fundamental questions. Philosophy, perhaps more than any other discipline, has a role to play in answering that question of how we're going to live. Veel mensen wenden zich tot een godsdienst om een doel in het leven te vinden. Maar als we niet geloven in een almachtige God die ons leidt en een doel geeft, wat is er dan om voor te leven? Wat geloven filosofen zelf eigenlijk? Geloven zij dat er een God achter de schepping zit? Heeft het universum een bedoeling? I think the answer is there is none. Life has evolved on this planet. We as human beings have evolved from other animals, roughly by the means that Charles Darwin described over a century ago. There is no conscious direction of this process. There is no purpose for which it was started, or there is no providence watching over it. It simply happens. When people ask the question about the meaning of life, they often ask it as though life is a kind of riddle set to us perhaps by God, which we have to puzzle out what the solution to the riddle is. It's seen as a bit like what some ancient hieroglyphics on some stone that's discovered in the Middle East. I don't think that there is a puzzle that anyone has set us. I don't think there's a God, and so I don't think that life has a meaning that's intrinsic to it that we have to work out. Bijna 2000 jaar lang is onze samenleving beïnvloed door Joodse en christelijke waarden. In deze eeuw zijn we serieuze vraagtekens gaan zetten bij die waarden. Een typisch kenmerk van het Joodse en het christelijke geloof is dat ze geschiedenis beschouwen als een lineaire ontwikkeling met een begin en een einde. Er is een duidelijk doel in het leven. Die manier van denken beïnvloedde ook filosofen als Hegel en Marx. Ook zij formuleerden waarden en doelstellingen voor de hele samenleving. Hegel gives a very clear picture of what the ends of life are. Human beings are rational being, rational life. And then you see the whole of history as it were bringing about, or designed in a sense to bring about, this end in which human beings come to the fullest realization of reason and freedom. So if you can identify with that as the ends of life, then you can get a deep sense of satisfaction and meaning out of, as it were, being part of this process and playing your role in bringing this about. Юные ленинцы, до борьбы за справу Ленина, Сталина, будьте готовы. Marx ging een stap verder dan Hegel. Zijn doel was een klasseloze maatschappij waarin alle onrecht was uitgebannen. Maar de Berlijnse muur werd afgebroken en het socialistische avontuur was voorbij. Tegenwoordig hebben veel mensen moeite met het vinden van een doel om in te geloven.
Maar wat moeten we als we nog God, nog Marx hebben om ons te leiden? Vandaag de dag draait de zin van het leven vooral om sensatie en genot. Je zou kunnen zeggen dat we na een tijdperk van verlichting nu in een tijdperk van sensatie leven. If you compare our age to certain earlier ages, like 1500s in Europe, people were hemmed in by a series of ideals and ethics, religious and lay, that you just couldn't conceive of disengaging yourself from. There hasn't been, I don't think, ever an age like today where it was possible to fall into a kind of doubt about these altogether and to have this terrifying sense of meaninglessness, of emptiness. There's nothing really worthwhile. And this is not a happy plight. I mean, it's important, reveals something about human beings, that it's not that you could just say, oh, well, nothing big to do, so I'll just, take up little things in life. On the contrary, you can only happily take up little things in life, go out and play bridge or play golf and so on, if your life has some kind of meaning and purpose outside of that. Otherwise, it's anguish and misery. And this issue of what is worthwhile is a really difficult one for people because unlike earlier ages, it can collapse on you. Een filosoof die al in de 19e eeuw de ontgoocheling van de moderne mens verwoordde, was de Deen Søren Kierkegaard. Kierkegaard gelooft dat we bepaald worden door de tijd waarin we leven. En dat ieder van ons een uniek individu is dat maar 1 keer leeft. Volgens Kierkegaard bestaat er geen waarheid met een hoofdletter W. Ieder van ons moet zijn eigen waarheid en zijn eigen zin in het leven vinden. Waar het om gaat, is dat ieder voor zichzelf een waarheid vindt om voor te leven. En eventueel zelfs voor te sterven. Han satte ord på något av min egen längtan, mitt eget sökande som jag bara hade anat, men här fanns det liksom. Och det att jag kände igen mig och fick bekräftelse på att jag kunde våga fortsätta söka min egen väg. Det var inte bara någon slags bild, utan trolöst. Tijdens zijn studie theologie raakte Leonard Koskinen geboeid door Kierkegaard en zijn filosofische theorieën over de zin van het leven. Han blev naturligtvis kritiserad, men han var oerhört lärd i den här klassiska meningen. Han hade ju inget filosofiskt system, och på den tiden i skuggan av Hegel och Hegels filosofi, som just var ett heltäckande system, letade folk efter andra system, och det hittar man inte hos honom, men det var ju avsiktligt. Men det kanske bidrog till att han inte fick det genomslag i skolfilosofin så att säga, som han kanske hade förtjänat. In zijn korte leven probeert Kierkegaard een verklaring te vinden voor zijn eigen angst. Hij sterft al op 42-jarige leeftijd. Hij schrijft: Angst bereikt zijn volle wasdom zodra het kind beseft dat het kan kiezen wat het met zijn leven wil doen. Men han såg alltså ångesten primärt som ett symptom på människans medvetenhet. Så ju mer medveten man är, desto mer ångest har man. Därför att när man är medveten så ser man möjligheterna, men man kan också se konsekvenserna och inser hur viktigt det är. Och att ändå våga välja. In zijn huis in Kopenhagen schrijft Kierkegaard zijn boek Het een of het ander. Daarin beschrijft hij hoe we zelf kunnen kiezen uit verschillende houdingen ten opzichte van het leven. Har man valt en inriktning så delar han upp de inriktningarna i 3 olika. Antingen det estetiska, som innebär att man inriktar livet på, livets mening på att
söka njutning, lustupplevelser, skönhetsupplevelser, spänning, det som kännetecknar väldigt mycket av vår tid. Det etiska stadiet sedan, det är inriktningen på att göra sin plikt, att göra det rätta, att tjäna samhället eller kyrkan eller till och med Gud, men där man så att säga följer vissa regler, och det viktiga är att man går den vägen och inte viker av från den, utan man är beredd till väldigt stora offer. De religieuze mens vertegenwoordigt het derde stadium. Het stadium waar Kierkegaard zelf vooral naar streefde. Maar het was geen conventioneel christelijk geloof dat hij zocht. Den högsta formen av det religiösa stadiet, den kan man inte uppnå, menar Kierkegaard, genom ett rationellt tänkande, utan det är det paradoxala. Detta att våga, som man uttrycker det, kasta sig ut på 70 000 famnars djup utan att veta var det slutar. Alltså ge sig hän åt det gudomliga utan skyddsnät så att säga. Och det kan ibland strida helt också mot förnuftet. Met zijn originele denkbeelden legde Kierkegaard het fundament voor het existentialisme. Wat betekent het om mens te zijn? Kierkegaard wilde alles, zelfs het geloof in God, baseren op de keuze van het individu. 100 jaar later in Parijs worden zijn gedachten opeens actueel en veroorzaken ze heftige debatten. Een van degenen die erdoor is geïnspireerd is de Franse filosoof Jean-Paul Sartre. Det glada Frankrike på 40-talet är ett ganska traditionellt kristet samhälle där frågor om livets mening och så svar på dem är förutbestämda. Och det är klart, när existentialismen i Sartres ateistiska form, när den dimper ner där, att den ställer till en hel del oväsen och att den delar folk i två olika läger. De 20e eeuwse existentialist gelooft niet in God. Alleen wij zelf kunnen zin en doel aan ons leven geven. Hos Sartre så kommer människan att ta den plats som Gud hade förut. Det är människan som får skapa alla värden, som får bestämma vad som är livets mål och mening, sådana saker. Då kan man fråga sig, hur hänger det ihop med den kristna existentialism som Kierkegaard står för? Och skillnaden är inte så stor som man kan tro, därför att även Kierkegaard lever ju i en tid när den här frågan om Guds existens just har blivit en fråga. Han kan inte ta det för givet, utan på sitt kan man säga att Kierkegaard själv måste skapa Gud genom sitt eget val. Det är det som man kallar att han kastar sig ut på 70 000 famnar. Det finns ingen garanti för att det finns någonting där som fångar honom när han kastar sig ut. Maar wat moeten we dan kiezen? Hoe moeten we leven? Welke keuze maakt Sartre? Vilken sorts liv vill Sartre att jag ska leva? Det är ju egentligen en ganska svår fråga. På ett plan så kan ju Sartre inte säga någonting om det. Det är ju mitt liv, jag väljer som jag vill. Jag kanske vill ha ett väldigt konventionellt liv. Inga av de här upplevelserna av ångest som är förknippade med val. Jag tränger undan allt sånt. Och ett sånt liv är lika möjligt som andra liv. Och det finns inget existentialisten på den mest grundläggande nivån kan säga om det. Men samtidigt så är det ju inte sådana liv då som Sartre rekommenderar. Utan det är en helt annan sort då, va? Där man ser tillvaron i vitögat, tar de här valen, tar den ångest som följer med och så vidare. Och då undrar man, varför ska man välja sådana liv? De verkar ju jobbiga. Och svaret för Sartre är väl, det har att göra med sanning. Man ska se världen som den är. Och då är den sån här, vi är fria, ångesten hör dit. Och då ska man inte dölja det för sig själv. Il s'agit de statuer pour savoir s'il y a eu des crimes de guerre. Het idee dat we ons eigen leven kunnen kiezen lijkt bespottelijk als we zien hoe ongelijk onze kansen zijn. Sommigen worden door het leven rijk bedeeld, voor anderen is het een martelgang. På ett sätt, när Sartre talar om friheten så
Många kan ju uppfatta det som en förolämpning. Det är lätt för honom att säga hur fria vi är. Men se på mig som är handikappad, fattig, sjuk. Vad kan jag göra med mitt liv? Och det är klart att Sartre är inte omedveten om att människor har olika förutsättningar i den meningen. Men samtidigt så vill han säga att de här förutsättningarna är inte riktigt naturbestämda förutsättningar, utan det är omständigheter som du måste se och tolka själv och ha som bakgrund i ditt liv. Och det som kan krossa den ena människan kanske för den andra blir just inspirationen för att ta sig ur det där, för ett konstnärligt skapande, för någonting. Och det är det Sartre menar. Det faktiska är inte riktigt faktiskt utan någonting som vi också måste tolka. Sartres levensgezellin, de filosofe Simone de Beauvoir, dacht net als Sartre dat het leven geen vaststaande zin had. Er is geen God die alles heeft uitgestippeld. Maar op één belangrijk punt verschilt zij met Sartre van mening. Tyvärr så har man oftast då sett Simone de Beauvoir som en sorts osjälvständig lärjunge till Sartre. Och det är helt fel. Och det har forskningen upptäckt efterhand. Som man börjat att läsa hennes egna texter utifrån dem själva. Och då kan man säga att den stora skillnaden mellan Sartres tidiga filosofi och Simone de Beauvoirs filosofi, det är att hon i mycket större utsträckning ser människan som en samhällsvarelse som alltid ingående i ett sammanhang med andra. Simone de Beauvoir schreef De Tweede Sekse, een klassieker van het hedendaagse feminisme. Hierin beschrijft ze de mogelijkheden voor vrouwen om in vrijheid hun eigen leven vorm te geven. Kvinnorna har faktiskt inte haft de möjligheterna att själva ge sitt liv en mening. Utan Simone de Beauvoir menar ju att kvinnan har hela tiden, till skillnad från mannen, varit den som har varit placerad i en mycket bestämd situation som inte har tillåtits individualitet i den utsträckningen. Och det här går ju också tillbaka på den tanken hon har om att kvinnligheten har ju varit bestämd som en sorts essens eller natur. Och den grundläggande tanken inom existentialismen, även om Simone de Beauvoir modifierar den, det är ju att existensen föregår essensen. Det vill säga man tänker sig ju inte att människan har någon given natur eller någon given essens. Man är inte sådan eller sådan. Man är inte född syndig som de kristna säger till exempel. Och det här använder hon i det andra könet och säger att kvinnan lika lite som mannen har ju inte någon essens. Det finns ingen given kvinnlighet. Utan kvinnan är ju en individ precis som mannen är en individ. Vrouwen zijn altijd de tweede sekse geweest. De sekse die niet echt meetelt. Willen vrouwen ook hun eigen leven bepalen, dan moet de maatschappij veranderen. Männen då har kunnat bestämma sig för om de vill ägna sig åt ett yrke eller åt ett annat eller åt skapande arbete. Så kvinnorna, de har varit förutbestämda i de traditionella samhällena till att bli maka och moder. Och de har alltså inte alls haft något sånt här fritt val över sitt liv. Så att för Simone de Beauvoir så är man kan säga moralen väldigt viktig. Det här hur bör människor leva och hur bör man behandla andra. Och för henne så är det alldeles centralt det här att man då måste tillåta alla människor att i största möjliga mån kunna utforma sina egna liv. Och det här gäller också kvinnorna. Så hon riktar en moralisk kritik mot det manssamhälle som inte har tillåtit kvinnorna det här. Allô? Ah bonjour Lisiane, comment ça va? D'abord dites-moi si vous allez bien depuis hier. Ça va beaucoup mieux. Bon. Et alors qu'est-ce que vous me vouliez en somme puisque vous me téléphonez? In haar relatie met Sartre bleef Simone de Beauvoir vaak op de achtergrond. Ze steunden elkaar in hun werk, maar zij koos zelf voor een ondergeschikte rol. För att jag tycker att det är väldigt viktigt att betona att hon var ju oerhört självständig i det hon skrev. Och både hon och Sartre har ju också pratat om hur viktiga de var för varandra. De hade en väldigt intensiv intellektuell gemenskap. De läste vad den andra skrev, de kritiserade det.
Men däremot, det personliga förhållandet, det är väldigt svårt. Man har ju förstått sen efterhand att de hade många relationer vid sidan om. Att Simone de Beauvoir, hon tenderade ju att underskatta sig själv. Att i viss mån underordnade sig Sartre i livet. Och det där tycker vi är väldigt svårt som feminister idag att se. Att det var så. Wat onze tijd vooral kenmerkt, is het hoge tempo, zowel in ons werk als in onze vrije tijd. We omringen ons met allerlei apparaten om ons tijd te helpen besparen. Maar hoe sneller het gaat, hoe minder tijd we hebben. Tijd om na te denken. De vraag naar de zin van ons leven schuiven we voortdurend voor ons uit. Att man skjuter livet framför sig. Redan i skolan lär vi oss. Vi lär oss inte för skolan utan för livet. Och så går man i skolan i 9, 10, 12 år och tänker sen börjar livet. Men sen börjar ju inte livet, utan sen tänker man sen när jag har fått ett jobb, sen börjar livet. Eller när jag har blivit klar med studierna, sen börjar livet. Och så blir det sen när jag har fått en familj börjar livet. Sen när jag har fått barn börjar livet. Sen när jag har fått befordran börjar livet. Så skjuter vi upp det. Sen när jag blir pensionerad, sen börjar livet. Och den erfarenheten är för mig då en drivkraft när jag möter människor mitt i livet. Att utsätta dem för lite av utmaningarna. Att faktiskt göra någonting av sin tillvaro just nu. Våga det där uppbrottet, våga det där valet, våga ta det där jobbet, våga lämna det där jobbet. Våga flytta, våga tänka i nya banor, våga hoppa på en ny utbildning. Om det på djupet känns rätt. Våga känna efter vad det är man vill göra just nu. I detta att våga, där skapas livets mening. Livets mening är inget som kommer från himlen i ett snöre som är givet färdigt, vad teologerna än må säga, utan livets mening skapas. We moeten de tijd nemen om na te denken. Om de zin van ons leven te vinden. Het is belangrijk om jezelf niet zomaar met de stroom te laten meedrijven. Is het mogelijk om abstracte ideeën van vroegere filosofen toe te passen op ons eigen leven nu? Kan man lära sig någonting av existentialismen? Och jag tror att det finns vissa grundläggande insikter som nog de flesta kan ta till sig och som man kanske gör också någon gång i livet och sen bär med sig. Som har att göra med det här att när det kommer till botten så finns det vissa val man måste träffa själv, vissa frågor man måste svara på själv. Även om jag väljer en auktoritet, jag tror på kristendomen, ett politiskt parti, något sånt där, så kan jag inte skylla mina val på den auktoriteten, för det är jag som måste bestämma att det är dem som jag följer. Och den grundläggande insikten tror jag alla människor behöver. I think we have to choose how we are going to live, and the fundamental choice is whether to live in a narrow way for ourselves, concerned with our own status, wealth, whatever else it might be, or to live in some way that has broader ethical concerns. And, they don't have to necessarily mean dedicating yourself to a just world. They might be something more particular and more local, but still in a way that is concerned with others and with an ethical life. Ce n'est pas mon rapport à la mort qui est important, c'est le rapport avec mes successeurs. Et moi j'aime beaucoup introduire cette idée de la suite des générations entre l'individu et la collectivité. Vous voyez, il y a les parents, les enfants, la filiation. Et je crois que le rapport de filiation est un rapport tout à fait important. Moi, j'ai eu la chance de vivre cet été dans un rapport à 4 générations. Mon âge le permet. Eh bien, 4 générations, ça veut dire que à des petits-enfants qui ont 80 ans de moins que moi, je leur raconte des histoires de ma jeunesse,
où j'entendais mon grand-père, qui avait 70 ans, me raconter des histoires de son enfance. Eh bien, je leur transmets ça. Vous savez combien ça fait de temps? Ça fait 150 ans. Alors, vous avez là un temps transgénérationnel. Et alors, la question du sens, eh bien, il faut le mettre sur la longueur des générations. I would say the meaning of life is to be found in your grandest passions. That sounds very unphilosophical. And I think the reason is interesting. Because philosophers so often think the important thing is to live life rationally, however they understand that. I think the important thing is to live life intensely, emotionally, passionately. For most of us, it's going to be a grand passion of a much more ordinary sort. It's not going to take in the universe in the way that Hegel tried to. It's not going to be restricted to just our personal souls in confrontation with God, as Kierkegaard suggested, but it's going to be much richer, much more varied. And I think part of the reason why people get puzzled when you ask them about the meaning of life, apart from the fact that it's one of those big philosophical questions, is the fact that it seems there's so much richness there that has to be captured, and it sounds as if we're asking for a simple answer. And I would want to say, Er zijn mensen die een zomerse dag het liefst doorbrengen in een blootje. En er zijn mensen die er niet over zouden peinzen om dat te doen. Er zijn er die likkebaardend de mooiste kreeft uitzoeken in het aquarium van hun favoriete restaurant. De wetenschap dat die daarna levend gekookt wordt lijkt de eetlust niet te bederven. Maar er zijn ook mensen die bij het idee alleen al geen hap meer door hun keel kunnen krijgen. Mensen verschillen. Ze hebben verschillende morele opvattingen. Ook culturen hebben verschillende morele normen en waarden. Het ene volk leeft in een democratie, het andere onder een strak regime. Soms zijn morele opvattingen onverenigbaar. Wat is goed? Wat is fout? En waarop baseren we dat? Mogen wij wel oordelen over anderen? I think a lot of people have the view that we're the big melting pot, lots of cultures are here, they have different moralities in at least some respects, as long as the different cultures respect each other. We shouldn't use your moral view to criticize other moralities, but you should try to understand them. That kind of view, I think, is widespread. Mensen verschillen, culturen verschillen. Maar wij in het Westen, we lachen niet meer om hoe anderen zich kleden. We vinden het gewoon dat islamitische mannen djellabas, lange gewaden dragen. En dat hun vrouwen zo'n beetje alles behalve het gezicht bedekken, ook al is het nog zo warm. Een moskee in de straat wekt al geen verbazing meer. We maken steeds vaker verre reizen. Ook daardoor komen we in aanraking met de gebruiken van andere culturen. Maar ook al zouden we niet reizen, dan nog ligt de andere kant van de wereld binnen handbereik. Via de media kunnen we dagelijks kennis nemen van andere levensstijlen en gewoonten.
We zijn het vanzelfsprekend gaan vinden dat normen en waarden van cultuur tot cultuur verschillen. Voor de moreel relativist is dit het uitgangspunt. A moral relativist is somebody who thinks, first of all, that there is no single true morality. But secondly, there are a variety of possible moralities. And we should, it isn't that we should abandon morality the way an atheist thinks, for example, we should abandon religion or theism anyway. We should adopt a morality and we should accept it, but realize it's not the only possible morality and it's not the single true morality. Normen en waarden verschillen niet alleen van cultuur tot cultuur, maar ook door de tijd heen. We hoeven niet eens zo ver terug in de tijd om te zien dat normen en waarden door de tijd heen kunnen veranderen. Kijk bijvoorbeeld naar de veranderde houding ten opzichte van het huwelijk en de rol van de man en de vrouw daarbinnen. Tot begin jaren 60 was verliefd, verloofd, getrouwd een algemeen geaccepteerde norm in het Westen. En over de rolverdeling binnen het huwelijk hoefde je zelfs niet na te denken. De man verdiende de kost en de vrouw nam de zorg op zich voor het huishouden en de kinderen. En dat was dat. Tegenwoordig wegen we heel bewust keuzes af. Trouwen, samenwonen, latrelatie. Wie neemt de zorg voor het huishouden en de kinderen? De huisvrouw of de huisman? Of doen we het samen? Dit soort vragen stelde je niet in de jaren 50. Tenminste niet als je geen schandaal wilde veroorzaken. Men sprak er geen schande van als een man wat hielp in de huishouding. Of een vrouw een baantje had naast het gezin. Maar sommige dingen deed je gewoon niet. Een man achter de strijkplank. Een vrouw die een bus bestuurt. Het zijn beelden die in die jaren nog voor grote hilariteit hadden gezorgd. Normen en waarden zijn relatief. Ze verschillen per cultuur en door de tijd heen. Dit besef heet in de filosofie moreel relativisme. Some people say that moral relativism is the view that there's no single correct morality. There are all these different moralities, and it's that plus the view that we ought to respect other people's morality, where the second thing is treated as a absolute moral principle that holds no matter what your moral view is. So in that kind of statement of moral relativism is inconsistent, because the first part says there isn't a single true morality, and then the second part says, well, there is this much that's a part of a single true morality, namely you've got to respect everybody's moral view. Mensen verschillen, culturen verschillen en de opvatting over hoe het hoort verschillen. Velen van ons zullen even moeten slikken bij het zien van deze beelden. Maar voor de Maasai in Kenia is het aftappen van bloed bij deze koe geen dierenmishandeling. Het is voor hen even gebruikelijk als het melken van het dier. Het bloed geeft waardevolle vitamine en mineralen en vermengd met melk is het een delicatesse waar vooral jonge kinderen gek op zijn. De koe lijkt er weinig last van te hebben en het dier leeft gewoon verder. En zo houden de Maasai hun veestapel in stand. Vreemd eigenlijk dat we dit beeld gewoner vinden. Ons vee dat dicht op elkaar gepakt staat. Om op zeker moment massaal te worden afgeslacht en vervolgens op alle mogelijke manieren wordt geconsumeerd. Onze eigen manier van leven is vanzelfsprekend. Onze normen en waarden zijn ons met de paplepel ingegoten, waardoor we soms niet eens beseffen dat we ze hebben. In ons idee doen we alles gewoon zoals het hoort. Here I am in one culture, and I want to make a judgment about somebody in another culture
Whose morality should I use? Should I use my morality or should I use their morality? I can certainly think that things that are happening in this other culture are bad. Bad for the people there maybe, and certainly bad for maybe their neighbors. And in making that judgment, I have to use my values and perhaps the values of my culture. Vanuit onze eigen morele achtergrond kijken we naar anderen. Zonder die achtergrond zouden we niet kunnen oordelen of veroordelen. September 1994. De Nederlander Johannes van Damme wordt wegens drugsmokkel in Singapore veroordeeld tot de doodstraf. Heel Nederland staat op zijn kop. De minister van Buitenlandse Zaken is diep geschokt en alles wordt in het werk gesteld om de man te redden van een naderende dood. Het feit van de doodstraf zelf, dat is zo'n wezensvreemd element in onze cultuur, dat het voor de Nederlanders heel erg moeilijk is om deze uitkomst van dat proces te aanvaarden. De Singaporaanse minister van Buitenlandse Zaken reageert. As Singapore's foreign minister, I must say that I respect and understand the position of countries who in principle oppose capital punishment. But we ask that there be an equal understanding of the position of countries like Singapore which have capital punishment. In Singapore is de doodstraf de straf voor drugsmokkel. Singapore en Nederland verschillen van mening. En die meningen zijn onverenigbaar. Moet je het daar dan bij laten? It's very good that we have different cultures. It's very good that people have different attitudes for lots and lots of reasons. It makes the world more interesting. It makes literature and art more interesting. That people have these rather different ways of looking at things. But we can value differences in culture without subscribing to what is, to my mind, a pernicious view that our moral opinions have got to stop at our own borders. Waar liggen de grenzen? Moreel relativisten respecteren dat culturen verschillen, dat mensen verschillen en dat hun achtergrond, hun conditionering verschilt. Maar hoe ver kun je gaan met het respecteren en het tolereren van verschillen? De doodstraf, vrouwenhandel, volkerenmoord. Als je gelooft in de relativiteit van waarden en normen, moet je dan alles accepteren. Zijn er geen grenzen? When I see pictures of what is going on in Rwanda, when I see pictures of the bestial genocide that goes on there, I cannot help but think that what is happening is deeply wrong. And the fact that others there might have different opinions seems to me, in a case like this, almost irrelevant. I have to ask myself the question, and it's a moral question. Does local custom excuse the wholesale slaughter of human beings? And when I put the question to myself that way, the answer, I think, has to be no. Zijn er normen en waarden die niet gebaseerd zijn op cultuur of sociale conditionering? Normen en waarden die min of meer universeel zijn, algemeen geldend, die absoluut zijn. I think there are some moral absolutes in the area of marriage and sex. Intentionally saying what one believes to be false in order to deceive another person. Intentionally killing another human person. So one has picked out a type of action, and then the moral norm says such actions should never be chosen. So the never is the exceptionlessness, or the unconditional exclusion of such choices, and in that sense unconditional absolute moral absolutes. One of the things I'm often accused of is believing in universal principles, whereas people say everybody knows that principles are relative, or rules are relative, or values are relative to different communities, and here's this person who believes in universal principles or rules or something. Well, how about the following rule? Never shock people
by behaving in a way inconsistent with their culture. Is that a universal rule or a particularistic rule? It's universal because it says never do it in any circumstances. It's particularistic in that its application very much depends on where you are and what time you are, because what the customs are is going to determine, let's say, the bite of that rule. So I find it unhelpful to classify things as universal or particular. You can always look at them in either way. Mensen verschillen, culturen verschillen en hun morele opvattingen verschillen. Nu en door de tijd heen. Moreel relativisten vinden dat we dat moeten respecteren. Altijd. Maar er zijn uitzonderingen, zegt de een. Er zijn grenzen, zegt de ander. Er zijn wel degelijk normen en waarden die absoluut zijn, universeel. Moreel relativisten lijken het dus niet bij het rechte eind te hebben. Here's what I think can be learned from cultural relativism. In the first place, we shouldn't assume that every practice of our culture is based on some objective, rational standard. There are many practices in our culture that are nothing more than cultural products. And it's easy to give examples. We're wearing clothes. We're not naked. This is just a cultural. This is just a cultural matter. There would be nothing at all morally wrong if we were sitting here without shirts on. It would be nothing at all morally wrong if we were sitting here totally unclothed. I mean, aesthetically it might not be very nice, but there would be nothing immoral about it. So there are cultural standards that do not rest on any objective right or wrong. Once you realize that, you are free to consider whether other more important things might also rest on nothing more than just cultural prejudices. In our culture, there's widespread prejudice against homosexuals. Some people regard homosexuality as disgusting, somehow morally perverse or even evil. We can ask, can any good reasons be given for thinking that homosexuals are sinister people, that there is something fundamentally objectionable about gay sex? In the case of slavery, on the other hand, it's easy to come up with arguments to show that slavery is wrong wherever it appears. I think that there is a core, and the core has to do with human welfare. Are people going to be better off or worse off under a given set of social practices? Doing the right thing means acting in such a way that you promote the interests of the people who are affected by your actions, where everyone's interests is given equal weight. That's the core of ethics as I see it. Maar hoe bepaal je wat het belang is van een ander? Wat is menselijk welzijn? Mensen kunnen daarop heel verschillende visies hebben. Bijvoorbeeld als het gaat over abortus bij een zwaar gehandicapte foetus. De een vindt dat welzijn betekent laten leven. Voor de ander heeft gezond leven prioriteit. Hoe bepaal je wie er gelijk heeft? There's a difference between the controversy over whether the earth is flat and moral disagreements, such as a disagreement over abortion. The difference is that the question of whether the earth is flat is a subject that is treatable by science. And science is different from ethics. In science, we can know the truth. In science, we have methods for reaching agreement. What strikes us is that in ethics, we don't have these methods for producing greater agreement. Er is geen morele maatstaf die aangeeft wie er gelijk heeft in een debat. Uiteindelijk kiezen alle gesprekspartners voor de opvatting die hen persoonlijk het meeste aanspreekt.
Dat is het uitgangspunt van een stroming in de ethiek die emotivisme wordt genoemd. Volgens de emotivisten zijn morele oordelen uitingen van een persoonlijke emotie, een gevoel. Ze kwamen tot deze visie door analyses te maken van taalgebruik. Taal kan op verschillende manieren worden gebruikt. Een belangrijk gebruik van taal is het vaststellen van feiten. Bijvoorbeeld, de wedstrijd begint om 2 uur. Of de kaartjes zijn uitverkocht. Hier worden feiten vastgesteld. Maar in de volgende zinnen niet. Weg met die scheidsrechter. Of hup Ajax. Deze zinnen worden niet gebruikt om feiten vast te stellen. Ze drukken een gevoel uit. Een emotie. According to emotivism, moral statements have 2 main functions. They express our emotions and they offer guidance to people on concerning what to do. So if I say killing is wrong, it's really as though I had said killing, I'm expressing my emotion. And also, I'm asking you not to kill. So saying killing is wrong is like saying killing, don't do it. All right? Now, notice that an expression of emotion is neither true nor false. That's an analysis of moral judgments. Does saying that mean that you're abandoning ethics or dismissing ethics or in some way suggesting that ethics does not have the importance that people might have thought? No, it's just offering an account of what ethics is. I can be a logical positivist and I can go right on being opposed to murder. I could go right on being a nice person. I could go right on being horrified by lying and cheating and stealing. I can have exactly the same views that I always had, and I can hold those views with the same fervor that I have always held them. I just have a particular philosophical understanding of what I'm doing when I make a moral judgment. Ladies and gentlemen, please be seated. And the record should reflect that we have now been rejoined by all the members of our jury panel and our alternates. Good morning again, ladies and gentlemen. Volgens het emotivisme is een morele uitspraak nooit waar of niet waar. Omdat geboden, gevoelens, verlangens niet wetenschappelijk bewijsbaar zijn. We kunnen alleen maar van waar of niet spreken als het om feiten gaat. Een voorbeeld. Als iemand gelooft dat O.J. Simpson schuldig was aan de moord op zijn vrouw en de ander gelooft dat niet, dan is dat een meningsverschil over feiten. De een gelooft dat iets waar is en de ander dat het niet waar is. Maar stel, iemand is absoluut voorstander van invoering van de doodstraf en de ander is er tegen. Dan is er ook een meningsverschil, maar in een andere zin. In het eerste soort meningsverschil zijn er dingen die beide waar of niet waar kunnen zijn. Simpson heeft het gedaan of niet. James Simpson, case number BA097211. We, the jury, in the above entitled action, find the defendant Orenthal James Simpson not guilty of the crime of murder in violation of Penal Code Section 1. Bij een meningsverschil over de doodstraf spreken we een emotioneel verlangen uit naar dingen die wel of niet gaan gebeuren. Volgens professor Finnis kunnen morele oordelen ook waar of niet waar zijn, net als feiten. Volgens hem berust een moreel oordeel op meer dan alleen maar een gevoel. Everyone implicitly recognizes that there is a question of reasonable and unreasonable choice and action. So emotivism can't be the answer. Emotions can't be the criterion of worth, of right and good. Hoe komen we aan een lijstje van ware normen en waarden? Normen en waarden die vreselijke praktijken als volkerenmoord en slavernij verbieden. Is de norm die door de meerderheid als de juiste norm wordt gezien de ware norm? Neem bijvoorbeeld kinderarbeid.
In het Westen keurt een grote meerderheid van mensen kinderarbeid af. Het wordt gezien als een wantoestand waaraan snel een einde moet komen. Kinderen horen op school te zitten, met vriendjes te spelen. Kinderen moeten kind kunnen zijn. Maar een kind als Andres kan hooguit in zijn dromen nog kind zijn. Zijn wereld is een stikdonkere wereld, die van de kolenmijn. 44 uur per week werken hij en zijn vriendjes onder de grond. Onder levensgevaarlijke omstandigheden. Maar zijn vader is dood. Zijn moeder te ziek om te werken. Geen werk betekent geen geld. En geen geld betekent simpelweg geen eten. Een land als Colombia kent geen sociale voorzieningen zoals wij hebben. Geen WHO, geen weduwnaarspensioen, geen bijstand. Vele gezinnen leven van het geld dat kinderen noodgedwongen verdienen. Het is werken of sterven. Met Andres leven er nog 250 miljoen kinderen, met name in Zuid-Amerika, Afrika en Azië onder gelijksoortige omstandigheden. Is afschaffing van kinderarbeid moreel gezien het juiste antwoord? Hangt het juiste antwoord af van wat een meerderheid van mensen vindt? If we're asking, should we here attempt to suppress child labor or refuse to purchase goods made by child labor, the issue is going to be one of fairness, and fairness means putting oneself in the shoes of the other and seeking to eliminate every form of bias and self-preference. And it's not easy to judge that universally, whatever the condition of the family, whatever the circumstances of the child and the child's relatives, parents and so on, this form of labour, which in our context would clearly be an injustice to the child, is in that context, in the third world, an injustice to the child. If the alternative is some sort of starvation, still no education, still no formation in culture, but the deprivation of the earnings which the child might have made, then it's not clear at all that fairness, the demands of fairness, the golden rule, justice, identifies just one answer. So one needs to look at the whole situation in a nuanced way. Often it's not just a choice of imposing our values or just saying, okay, you do it your way. I think there are ways of both expressing what we believe and trying to adjust what we do according to a respect for what others may believe, especially when we see powerful reasons for what they believe. Mensen verschillen, culturen verschillen en hun morele opvattingen verschillen. Dat kun je respecteren. Of niet. Maar als mensen elkaar afslachten, moet je dan niet hoe dan ook ingrijpen? Of course, it's another question what we should do about it. Should we invade to stop? Should we kill people in order to stop them from killing people? These are all very, very serious questions. Nobody can be confident about them. But let's keep separate the question, is it right morally to disapprove? And the answer to that must be yes. Because if we don't disapprove morally, we don't believe what we ourselves think. We live with people, and we depend on them, even if we disagree with them. We typically don't just disagree with them, we agree with them on some things and disagree with them on other things. I think that more complex situation is the typical situation. And we human beings live with that sort of ambiguity every day, and a lot of the time we manage to accommodate ourselves to each other in spite of the differences. And I think we need to understand the challenges posed by relativism in that context.